niet tijd voor nieuwe meubels? Slaag gegarandeerd bij de Friese meubeljongens in Berlicum, Burgum en nu ook in Leeuwarden met een gloednieuwe outlet. Ruim assortiment, veel direct uit voorraad en voor elk budget. Kom snel langs of kijk op devriesemeubeljongens.nl. Hey, hallo. Welkom bij IJzerhandel Raadsma. Wij zijn het magazijn voor bouw uit Noord-Nederland en hebben 25.000 artikelen op voorraad. Kijk maar even rond. We zijn trots op ons hang- en sluitwerk. Overzichtelijk gepresenteerd en zo voor het grijpen. Je moet altijd even voelen. Dat is belangrijk bij een deurkruk. Kom zelf maar kijken. Met 5 locaties is er altijd een Raadsma-vestiging in de buurt. Bij Ideco moet je wezen als je meubels hebben wil. Bij Ideco moet je wezen als je meubels hebben wil. Banken, stoelen, decoratie, onze zaak maakt het verschil. Zoek je lampen, vazen, klokken of misschien een leuke kast. Bezoek dan onze winkel die je elke keer verrast. Ideco Wonen Westergeest, al meer dan 30 jaar uw woonspecialist. Ideco Wonen Westergeest, daar moet je zijn geweest. Kijk op www.idecowonen.nl. Niks Bruts meer? Tuincentrum Tuin in de Wester 1 is het grootste tuin- en groencentrum van Noord-Nederland. Met een schat aan buitengroen. Je vindt bij ons meer dan 35.000 vierkante meter met de mooiste leibomen, oude fruitbomen, heesters, coniferen en vaste planten. Maar ook voor mediterrane planten zoals olijven, yucca's en palmen moet je bij ons zijn. Want nergens vind je zo'n mooi en veelzijdig assortiment. Je komt vanzelf in mediterrane sferen. Gewoon in je eigen tuin. Kijk maar eens op goedkopeolijfbomen.nl. Of kom genieten van al het moois in ons tuincentrum in de Westereen. Of je nu een tuin van formaat hebt of een terras of balkon. Voor iedereen en elke plek is iets moois te vinden bij Tuincentrum Tuin. Krollen op Dokkum bij RTV NOF wordt mij mogelijk maken door Kabel Noord en Albert Heijn Dokkum en dan Woord. Welkom bij het Koningsweekend in Dokkum. Ja, wij sturen jullie live de uitsturing hier uit. En zoals je met zien kennen, wij staan hier dit keer net op de ziel. Dat ben je wel van ons gewend, dat wij vaak verslag doen, bijvoorbeeld bij de Admiraliteitsdagen, de Week van de Admiraal. Maar we staan hier nu op de helling. Een nijplak. Op de helling inderdaad is het even wennen. Maar het is wel de opening van het Koningsweekend 2026 live vanuit Dokkum. Waar de koning onkomende mandje hier zien jeetje vieren zil. En we beginnen nu al. 59 jaar, bijna ja. 60. Dus hij had wat te vieren nou nog. De laatste eerden als 50er die gaan in. Ja, 4 dagen lang doen we verslag als RTV op radio, op televisie, op internet. Het is bijna net te missen. Dus we hopen dat je in ieder geval alles op volgen kunnen op onze website en de socials. Wat gaan we doen dan? We beginnen zo dadelijk dus met de opening van het Koningsconcert. Hier achter u het gelegenheidsorkest van Open Strijen zit in ieder geval al klaar. En we gaan ook eerst de burgemeester van Noord-Friesland, het wordt Jan Kramer. Want hij gaat het Koningsweekend officieel openen. Ja, hij zult ik wel druk gewoon haar de oude weken zeggen. Maar ik wil vaak op televisie bij verschillende interviews. Ja, en ik denk dat hij net wachten kan om het te openen hier. En wat speciaal is, er is een speciaal Koningslied maken. Dus ja, dat wordt straks hier echt uitgestuurd. En dan kun je natuurlijk echt gewoon van genieten, thuis op de bank. En wat gaan we dan nog meer doen van Jonne? Ja, er is een heel programma hier dus op de helling in Dokkum. Goeie jongen! Zat je met Jurgen, beginnen we nou? De officiële opening is dus straks. En dan gaan we eigenlijk al je muziek. Ja. Dus reden genoeg te blijven om op hier te blijven in ieder geval. We gaan zien naar de opening hier van het Koningsweekend hier 2026 vanuit Dokkum. Het begin van het Koningsweekend. Ja. En heerlijk dat je hem al hier bij ons binnen. Even Jerry, ben je oranje fans?
Oh, dat maakt man je wel wat loerder. Binnen wij oranje fans. Dat je het goed. Welkom, fijn dan de binnen. Ik, alle mensen achterop, op het VIP-dek, onze sponsoren. Tieren fijn dan de binnen. We zwaaien even naar de sponsoren. Ja, zonder sponsoren en zonder vrijwilligers natuurlijk net zo'n waanzinnig weekend aan dus dit Koningsweekend. Maar er zijn meer mensen heel wichtig. We schakelen eerst even naar de mensen thuis bij RTV NOF, Bouke en Esther. Protte succes, ik mij de uitzending. Ja, fijn dat we erbij binnen. Het weer begin juli vorig jaar. Toen maakte de RVD bekend dat Koningsdag 2026, nee, de gemeente Noord-Eerst-Friesland kwam. Dokkum. Ja, wij meisje daar Koningsdag van. Wat zie ik, wij meisje er gelijk een heel Koningsweekend van. Ja, absoluut. En dat hebben we die in, maar natuurlijk een protte meisje, voor en achter de schermen. Fjouwe partijen zijn daar heel wichtig geweest en ik hel je ze heel graag even naar varen. Natuurlijk, namens de gemeente Noord-Eerst-Friesland, burgemeester Johannes Kramer. Namens de provincie Friesland, onze commissaris van de Koning, Arno Brok. Namens de admiraliteitsdagen, Richtje Monsma. En als laatste, namens Stichting Stadsfeesten Dokkum, Jolanda Prosje. Ja, daar staan we dan. Het is Safir. Burgemeester Kramer, even naar het gevoel. Bij mij raast de adrenaline door het lichaam. Die werd net weer heen en mat. We weer beginnen om 4 dagen feest. Hoe vielen jullie op dit stuit? Nou, ik viel me echt heel erg blijd en verheerd dat we zoveel mensen hier binnen en dat er zo'n goede sfeer in de stad is. De opbouw, de hele stad gaat over de kop. Het is geweldig hoe enthousiast dat men is. En grutskop dat Dokkum hier hemzelf zo goed deel zet. Jaren met het dorpen en de mierskip. Ja, daar wil je als burgemeester gewoon heel erg blij van. Dat kan ik me absoluut begrijpen. Een partij die absoluut hierbij staat, ik kom er even bij, commissaris van de Koning. Want die hebben we neder gehoord, dat in de provincie Friesland. Hoe wichtig is de provincie Friesland-West in de hele organisatie van dit weekend en natuurlijk Menje Koningsdag? Nou ja, het is natuurlijk de koning en de koninklijke familie komt naar Dokkum, naar Noord-Eerst-Friesland, maar natuurlijk ook naar de provincie Friesland. En het is dat we dat gewend zijn in deze provincie, we doen het mooi in oor. Het gaat hier natuurlijk om de Alversteden toch, maar die gaat natuurlijk door heel Friesland. Al die steden doen mooi en de hele provincie doet mooi. Daar ben ik heel wies mooi en erkentelijk voor dat we het te geren mooi nog een liek op haar bootje om voor Dokkum, maar ik voor de provincie het beste deel te zetten. Ja, heer Brok, ik begon er al mee met uw burgemeester. Hoe zit het van binnen? Hoe is het gevoel? Ja, nou, gewoon echt wel rustig, wat ik eerlijk zeg. Ja, toch wel. Het grootste pad van het werk voor mij, dat is al en ik voor Kramer wel. Dat is de laatste 3 jaar is dat een traject. Misschien is voor u nog wel het spannendste dat we er nog net over praten kunnen dat het dichtbij komt. Hè? En dan op een gegeven moment, ja, voor mij houdt het op, want dan is het fabriek dien. En dan begint het natuurlijk pas echt. En dat het dan nou zo droegen wordt, toch zo volle mensen uit de mierskip, oerwaai. Ja, dat jouwt echt om dat de mensen er zin in hebben. En dat merk ik in de stad, dat Els niet in de zin in had. Dus we maken de orenweekend gewoon een hele mooie dag van. En, dat weet ik van de media in Amsterdam nog maar een peermeester van het paleis te praten over Mandje. Zij hadden er echt zin in. En het wordt echt heel bijzonder, deze editie. Het wordt grif de mooiste editie van de laatste jaren. Dankjewel voor deze warme wum. En geniet je echt de komende dagen. Ik kom even tussen je minstien, dames. Ja, dan komt er een organisatie aan. Eerst een Koningsdag, dat wordt al gauw een Koningsweekend. En dan minder in Dokkum, ik neem het maar even populair, 2 clubs. En die maken de Karloeken. Absoluut onze admiraliteitsdagen. Richard is al hier een vastzitter van deze club. Even voor die, ja, het is een enorme tariening geweest. En dan zoek ik toch naar de beide kanten. Dat is een protte vrijwilligerswerk. Er gaat een protte tijd in zitten. En nou staan we hier. Op een helling, protte publiek.
Aas een kraantje papi, de oudraap en dan gaan we 4 dagen feest vieren. Hoe viel die? Ik voel me fantastisch. Ik ben blij dat het zo vier is. Van maan en tarriering, dat we hier nou staan. Zo mooi met elkaar. Het kan het beter. Even weer hichtepunten, want ik zei al, we beginnen jonnig, kraantje papi, maar 4 dagen. Wat zijn even de hichtepunten uit de pet van de admiraliteitsdagen? Wat kunnen we verwachten? Nou, we hebben het Koningsbal iepenen, dus dat vond ik zeker een hichtepunt. Wie prachtig met al onze sponsoren. Wat er ook mede mogelijk maken is dat we deze dagen organiseren kunnen. Dit vind ik echt een hoogtepunt, het Koningsdalied. Ik ben echt heel nieuwsgierig, ik heb hem al even gehad. Maar prachtig, ik ben benieuwd hoe het publiek er op gaat reageren. Morgen, de pubquiz hebben we ontzettend volle zin om 400 mensen registreren voor een hele leuke prijs. En natuurlijk de line-up, de muziekprogrammering die we hebben. Nou, ik denk echt de beste line-up ever. Dus ja, daar heb ik heel veel zin aan. We verraden dat alles. Alhoewel, het programma zit op de website. Volg ons en wees de gast. En natuurlijk op al die plakken. Het podium hier, het podium opgemerkt. En natuurlijk de activiteiten van Stichting Stadsfeest Dokkum. Jolanda, ja, ik verdij het gevoel. Hoe stierst je? Ja, goed. Ja, grut. Dat we dit met z'n handen deel zetten voor Dokkum. En dankbaar dat iedereen er aan mij werkt. Want zonder vrijwilligers en zonder de initiatief van iedereen slaagt het dit net. Highlights in het programma van Stichting Stadsfeesten? Ja, nou, naast een fantastisch programma, muzikaal, mede met de admiraliteitsdagen deelzet, hebben we echt traditiegetrouw gewoon de vrijmarkt morgen. In plaats van Koningsdag hebben we dat dus morgen. Optredens van de dansscholen, spectaculaire optredens, wat ik wil zeggen. En vanmiddag ben we echt al begonnen met de opening van de kermis op het Hadrauwerspark deze keer. Dus wie had er zin in? We hadden zin in. Nog één wichtig punt om even te vermelden, want er is wat verloren in het programma, in de locatie. Eerst toen alle dansgroepen en de muziek optreden op het Bargemerk. Dat wie het lieds. Wat hebben we die in? Ze gaan naar de Oostersingel. Heel goed, dus morgen alle optredens die programmeerd staan op de Bargemerk. Het is al verloren op de website. In de kranten koe dat net meer. Maar die vinden al je plak op de Oostersingel. Oké. Voordat we schakelen naar een aantal oren gedecoreren, wil ik nog even naar uw burgemeester. Burgemeester, in de tarriering naar deze dag. Je zei het krijgt al en ik de orengasten zijn het. Dat is adrenaline. Dat is, het is een enorme kick. Die stijgt, die bruist. En toch bad er dan wat. In dit geval op de tiesje. Werd troffen ik al je weer even mij de beide benen op een groensteen. Wil je eens daar krijgt even in mij nemen? Ja, dan refereer je natuurlijk aan het Hommelsversteren van de directeur-conservator van het Dokkum Museum en het Fiscushuske, Hans Groeneweg, 4 jong. En die is dus ontvallen. En dat is toch een liedse domper op de feestvreugde. En daar moet ik even bij stilstaan, om ik met zijn naasten stil te staan, die dit grote verlies te verwerken hebben. Het is een verlies voor Harren, het is een verlies voor Dokkum en het is een verlies voor de regio. En dat is echt even iets wat we echt even bij stilstaan moeten. De opening van de expositie Joert is aflossen. Maar wij starten hier jonnig bij het Koningsweekend. Ik bedank de commissaris van de Koning. Ik bedank Stichting Stadsfeesten en de Admiraliteitsdagen. Burgemeester Jo even krijgt bij mij blijven wollen. Dankjewel Safir. Ja, ik jou ze even een applaus mee, absoluut. Want, lieve meisken, lieve oranje fans, dit ben maar 4 personen die hier nou even bij mij staan. Achter hun zitten enorme teams. Van de gemeente, van de provincie, onze vrijwilligers van de Admiraliteitsdagen en natuurlijk Stichting Stadsfeesten, die zich al maanden inzet hebben voor dit fantastische feestweekend. Burgemeester, van de midden wie het ook al feest. Op het Stadhuis. Want, vrouw in de onkeningsdag, bad er altijd wat speciaals. Neem eens even mee, wat is er bad? Nou ja, wij hebben natuurlijk de lintjesregen. En dat betekent dat een aantal mensen in onze gemeente een koninklijke onderscheiding krijgen hebben. En wij bewend dat we die op Koningsdag even via de Albade even speciaal in het zintje zetten. Maar ja, dit hier hebben we op Koningsdag krek wat over zoals de Albade. En daarom wil ik ze Joert graag hier even even in het zintje zetten. Want deze mensen hebben hun onderscheiding dik en rond verzinnen. Ridders in de orde van Oranje Nassau en lid in de orde van Oranje Nassau. We gaan ze erbij helpen, graag naar boppen. Jan Jongsma.
Kees van Staalduinen, Jan Dekkema, Aafke Poelstra-Hoogstra en Teun Tijdsma. Together met hun partners. Lokwinske, welkom. Lokwinske. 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 Gefeliciteerd. Jan Jongsma, gefeliciteerd. Blijf nog even applaudisseren. Gefeliciteerd. Fijn dan er binnen. Ja, van een beetje hadden ze hun medailles, hoe nemen we dat? Onderskiering. Onderskiering, dankjewel, ja. Hun onderskiering zal krijgen. Nou is mijn onderskiering in de orde van Oranje Nassau. Dat draag je alleen nog op het moment dat het, oerdragen wordt, uitreikt wordt. Maar ja, we hebben nog een bijzonder moment. Dus we gaan ze opdracht doen nog 1 keer alle jaar hun onderskiering te dragen. Ja, laat hem zien. Maar we gaan nog, ja, absoluut. Ja. De burgemeester die pakt er al een mobiele telefoon bij, want dit moet verstlijn worden. Op een richtje. Vanmiddag ben ik al verzoen van Blommen. Waar ze dadelijk nog een aardig ietsje. Maar we hebben nou, mij koor, een enorm groot cadeau van je. Daarom hebben we hem uitnodigen hier op het haardpodium. Want, je mag zelfs zien, ze zit al de hele jaar nog om u zinnen. De 100 meisken van het koningsnoemer Open Strijden. Ja. Open Strijden, het Centrum van de Kunsten in Noord-Eerst-Friesland, verzorgt het muziekonderwijs op squallen en in de vrije tijd. En zij houden oude man naar een idee van Teke Hettinga een lied maken, muziek maken. Ze zijn aan het repeteren west, aan het oefenen west. Onkomende mensen staan deze grote groep op een vleesmarkt. Wanneer de koninklijke familie voorbij komt en dan jongen en speel je ze dit nummer nog een keer. Maar wat is er nou heger dan de koninklijke familie? Dat ben u ze 5 mensen die onderscheiden binnen. Van Jim speciaal, Jonnig, hier op het grote podium. Met al die muzikanten, met zangers en zangeressen. Wij gaan luisteren, met z'n allen, naar het koningslied. En ik ga een opdracht van je alle hier op de helling. Want op de 2 grote schermen, daar staat straks het refrein. En ik wil je hem jaren, uit volle borst. We gingen een ietsje van het Koningslied 2026. Sliep zegt mijn bedje, hij slom je sa zwiert. Hij is der boete op school gebied. Zwalkje tien rijn en windrouwer vier wijn. Sliep zegt mijn bedje, len is dein rijn. Sliep zegt mijn bedje, len is dein rijn.
we nog van tijd, alleen nog klank maak u die blie. En dit ze lied die in eerste leid zat je bewaren. Nou, we staan hier een keer, maar klank doet al die naast die steer. Het ritme dat die vierde brengt, werd is bedaren. De tijd die vliegt door een huis voorbij, maar sprek als die talent het woord brengt. De loop komt altijd dichterbij, als die dreef bij die al vier paar uur in. Klinkt dan en daar je, toen zien het roep als stoelboos. Klinkt dan en daar je, het is altijd goed als stoelboos. Liet die los, blijf net stil. Come on. Liet je hem zien, liet je hem gaan. Twee handen de lucht in, iedereen twee handen van links en rechts. Kom on. Hey, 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 hey. Dit is Dokken. Come on. Yeah, come on. Woo. Klinkt dan en daar doen ze het doen als stoelboos. Klinkt dan en daar het is altijd goed als stoelboos. Liet die los, blijf net stil. Zingen we zo mee? Liet je hem zien. Hoger die mensen, alleen een keer. Zingen. Prachtig. Ja man. Kom on. Woo. Hey. Liet die los, blijf net stil. Liet je hem zien, liet je hem gaan. Ah jongens, is toch fantastisch of niet dan? Zullen we nog een liedstykje dan? Ik bedoel, wie er is hier? Ah man, allemaal een liedje. Applaus voor de mensen met een liedje. Yeah. Jongens, even stil, even stil. Kom on jongens. Oké, daar gaan we. Kom on. Ja. One, two, three. Klinkt dan en daar doen ze het roep als stoelboos. Klinkt dan en daar het is altijd goed als stoelboos. Liet die los, blijf net stil. Liet je hem zien. Oké jongens, nog één keer. Allemaal. Fantastisch, kom op. Ja, dit is Klapperstraaien. Liet die los, blijf net stil. Liet je hem zien, liet je hem gaan. Yes! Jongens, wat kindergrus geweest. Op dit geweldige team met al die muzikanten en die liedse band, die zakken geweldig hun best, die naam je te jongen. Dames en heren, wij willen even together met Jim. En met Jim, alle Jim maatjes, wij hebben een boering van Jim. Meer maar klein even steen, dames en heren. De band van vanavond, Open Strijden. Geef ze een David applaus, dames en heren. Dan gaan we een buiging 1, 2. Dankjewel. Oh, liet die los, blijf net stil. Come on, say. Nog één keer, kom op. Alleen nog Jim. Liet die los, blijf net stil. Kom op. Allemaal, wiegen, wiegen, wiegen. Dankjewel lieve mensen. Fantastisch. Tennisnummer Open Strijden. Grandioos. Men je ongelooflijk veel succes. Wanneer je hem dit nummer nog één keer meisje maaien voor de koninklijke familie. En dan zeggen we nogmaals dankjewel voor de komst van onze 5 gedecoreerden
Maar we lieten hier net mee lege handen naar huis gaan. Jim had de versierselen trots op de borst. Maar wij moeten de stad nog meer versieren. Dus ik wil mijn collega Karin Wierda even zien waar ze is. Waar is uw Karin? Komt ze van deze kant? Ja. Als Jim het goede voorbeeld jouwen. We gaan de stad versieren richting Menje Koningsdag. Nog wat extra versierselen om mij te nemen naar huis. En natuurlijk, van Oude Helling, een groot applaus voor onze 5 gedecoreerden. Ja, ik zei het al, open strijden. Het koningsnummer open strijden. Onkomende Menje op de vleesmarkt. Beetje op het einde van de route van de koninklijke familie. Het idee, ik neem het nog één keer, dat kwam van onder oren Teke Hettinga. En het arrangement is van Martijn Oostra. Jou ze nog één keer een groot applaus. De 100 muzikanten. Ik hoop dat je me een beetje warm binnen. Want wij gaan heel gauw een changement maken. Zo dadelijk hier op het haardpodium. Kraantje papi. Blijf bij us. Ga net voort. Blijf warm. Tot Azen. 4. Wat een opening hier aan mij, het speciale Koningslied 2026. Het Koningslied hier bracht door het koor, het orkest, de muzikanten van Open Strijden samen met Reinald Ritsma. En die surfen van Jonne Letter nog een keer, want hij is natuurlijk de leadzanger van de band Vangrail. Dus ja, ik denk de muzikaal jongen, zeker dat laatste stuk, heel onstekkelijk en heerlijk om uit te jongen. Ja, en om even in die muzieksfeer te blijven. De koning komt hier natuurlijk met zijn hele familie Manje, 22 april. Maar ze wien hier al rond de Manje ook al voor een speciaal koningsconcert. Ja, daar wien wij natuurlijk ook bij. Bijzondere dag ik wel. En ik zou zeggen, laten we vooral in waarom zien hoe dat wie. Waar is Alexia nou? Waar is Alexia? Weet ik niet. Oh, daar is Alexia. Bravo. Majesteit, hoe vond u het Koningsdagconcert? Het was een prachtig concert. Het was voorbij voordat ik erger had. Maar het mooie, de samenwerking tussen verschillende groepen die elkaar nog nooit samen hadden gespeeld. Ik denk een hele mooie opmaat was. Ook om diegenen die al maandenlang hard aan het werken zijn voor volgende week om Koningsdag een succes te maken. Om die even te spreken. En ja, de laatste week, laatste loodjes. En we gaan ervoor volgende week voor een fantastisch mooi feest. Dank u wel. Veel plezier. Ja. Ja, maar mag ik even toch vragen, want u zei van het is voor mij zo bijzonder om met hun samen te kunnen spelen. Dat zei je toen je gevraagd werd voor de eerste keer. Hoe was het uiteindelijk de ervaring? Fantastisch. Ja? Superleuk. Ja, het geeft zo'n extra level zo aan het nummer. Echt. Nick en Pieter Klaas, van de jongens mocht je hem optreden voor koning Willem-Alexander, koningin Maxima en prinses Beatrix. Nou, ik weet net bij waar ik beginnen, maar hoe wie dit? Nou, dan komt Willem-Alexander binnen en dan denk je, nou, dat is wel spannend. En dan komt Maxima binnen en denk je, dat is wel spannend. En dan komt Beatrix binnen en denk je van, oh nee, Beatrix. Die ken je al zo lang van vroeger en dat is echt alsof je dan de originele Sinterklaas ziet of zo. Het is echt fantastisch. Ik word echt zenuwachtig van. Het was een fantastisch concert met een heel soort verschillende invloeden. Maar ja, het swingde gewoon. Het was gewoon prachtig. Het zit energie in. Wat het ik doe, welk nummer dat ik spelen waard. Het was gewoon fantastisch. En het worden uren, maar het viel dus 10 minuten. Het was fantastisch. Maar nu gaat de tweede helft beginnen. Ik had echt, het kon niet zijn dat het al klaar was. Het is al klaar. Het kan gewoon niet. Ja, dat wie dus het Koningsdagconcert. En ben je nou nieuwsgierig? Het wordt uitgezonden op Koningsdag zelf om 4 minuten uur 8 op NPO 2. Maar ook op RTV NOF en Omroep Friesland op Hemelvaartsdag. Dus ik zou zeggen, go vooral zien. Absoluut. Er gebeurt een hele soort rondom dit soort dagen. Rondom Koningsdag. We kennen er net onderuit, want Koningsdag betekent echt dat er een heuse lintjesregen altijd plak vindt. RTV NOF is er voor jouw gemeenten in het eerste van uw provincie. En natuurlijk ben we daarbij. We gaan van de jongen even weer rondblikken op al die lintjes. Op de, zat het zo mooi wordt, de gedecoreerden. Hoeveel mensen kist om die hinnen met een lintje?
beginnen. Zo bijzonder is het. Ja. Zo speciaal is het. We beginnen even naar Karspelen, want daar weer echt een lintjesregen. Daar weer een exclusieve, ja hoe mag dat zitten? Party vind ik eigenlijk niet goed. 4 personen, van niets vermoedend, voortlot en kregen toen die koninklijke onderscheiding. Hé? Wat doe je hier? Ja, dat wie van mij dus. Ik wil je heel graag uitnodigen. Waarvoor? Nou, dan ben ik wel even. Hé? Goedemorgen, meneer Vechter. Ja. Jacob de Vries. Ja, nee, dat zie ik, ja. Burgemeester. Ja, hi. En ik wil je heel graag uitnodigen. Voor? De Linsesrijn. Burgemeester Jouke de Vries van Achterkarspelen mocht 4 mensen bij de door verrassen. De mensen die een linse kregen, binnen mij een smoeske binnenhouden. Onze kinderen die hadden wat bedacht van een of ander feestje. Maar toen kwamen ze in nette kleren en het ging over een boot. En ik dacht, hier klopt iets niet. En toen een half uur later stond de burgemeester met een bloemetje op de stoep. Ja. Eerst kwam de zoon om 8:00. Die stond voor de deur. Die zei, er is een afspraak in Leeuwarden, die is afgeweld. Dat vond ik al een beetje vreemd. En een kwartiertje later stond de burgemeester voor de deur. Nee, ik ging gewoon naar het werk. En daar vierden we Koningsdag, dus ja, ik wie in het oranje. het hier mij net beslist hoeft, maar dit viel toch wel... ja, het is toch wel bijzonder. Het is wel een waardering, ja. Ja, dat is super eigenlijk achteraf. Ik had het nooit verwachten. Maar nou ik het had, het is het moet al je naar dalen. Er waren een peer die hield het al een beetje in de gaten, maar er waren ook een peer die een totaal verbjusteren. En dat is eigenlijk het mooiste. Hè? Bert Vechter waard benieuwd daar ridder in de orde van Oranje Nassau en de oren treien daar lid. Vrijwilligerswerk is in deze tijd net meer vanzelfsprekend, maar nevens de meesten die ten linse kregen haar, wel heel wichtig. En het is niet alleen voor wat je doet, maar ook voor jezelf. Je leert er zo onnoemelijk veel van. Je leert met mensen omgaan, je krijgt heel veel mensenkennis. Maar je leert ook om met tegenslagen om te gaan. Dagopvang met de ouderen. Nou, het zuster koor heb ik altijd begeleid. Ik zei wel eens, er ben ik heel veel mensen die dingen doen wat eigenlijk net zo bekend is. Hè? Ik ken mensen beziekje die eenzaam zijn en dat had al hier geen namen. Hè? En dat is ik heel bijzonder. Maar dit is toch als vrijwilliger is het toch wel een hele mooie stap om inderdaad de onderscheiding als ridder te krijgen. Jaren en jaren lang, hè. Decennia lang heb ik een aantal keren neemt. En ja, dat is fantastisch dat mensen haar een saai inzetten voor de mensen. Ik ben sprakelijk. Waar een soort mensen een emotionele dag en ik burgemeester de Vries kreeg het dreig op zijn beziek. Ja, ik vind het heel mooi dat mensen ik zelf geniet je van. En ik ken mevrouw van der Vaart zelf. Vanuit de Rie. En nou ja, dat is even wat bijzonders. Ja. Heel mooi om te doen. Het is heel mooi om te doen. Een van de mooiste dagen van het jaar. En dat weer dus de lintjesregen in Achterkarspelen. En ja, zo zit er een keer burgemeester Johannes Kramerhuisje. Hoe wie dat de opening krijgt op het podium? Ja, wie geweldig. Dat wie hartstikke mooi. We hebben stilstaan bij de gedecoreerden. En hij natuurlijk het Koningslied gehad. En dat we maar zoveel enthousiasme zongen. Ja, daar werd ik gewoon warm van. En wat vond je ook van het Koningslied? Ik vond het echt heel catchy. Het hier echt een heel mooi refrein. Ik heb hem gelukkig net zien, maar ik heb er staan te swingen en te klappen en te douchen. Dat was geweldig. We hebben wel wat camerameestingen door in Kramer, dus je moet wel op jou erom denken. Nou, ik heb erom toch. Ik denk, dit valt zo net op. Nee. Is toch niks zo mooi noemen, maar je zag wel meesten bij elkaar. Ja, en als je een versje screwen, zal de meeste mensen nog wel slagen en dan wat omheen riemen. Maar echt een catchy, pakkende tune, mooi. Dat enthousiasme brengt, dat dus verbindt. Dat de warmte strielen liet bij zo'n barniet. Ja, dat vind ik een hele keus. En het fantastisch hoe ik door Reinoud van Vangrail naar voren bracht. Dus super. We praten daar nog met de componist van het Koningsnoemen, maar ik denk dat we de complimenten al ver wel doorbrengen kunnen. Ja, zeker weten. Druk programma denk ik nog, hè? Ga je daar gerne nog een beetje de hollen of let je het hoe je heen komen? Nou ja, als je het Koningsweekend is natuurlijk vooral voor mij wat minder bannig, omdat ik net een heel soort activiteiten heb. Maar het komt voor mij echt on op manje. En dat geven we snel oefenen. En dan een paar keer. En dan gaat manje van nou alle woorden. Dan moet het gebeuren. Dan geven we de plat voor om Dokkum en de regio
stevig op de kaart te zetten. Waar ben je bij jou mee? Want we hadden maar door de koning, de burgemeester, jou bent de gastheer. Maar waar komt er bij jou mee te vergezellen met de koning? Hoe bedoel je? Nou, hij is zelfs ik familie mee, mensen vanuit de gemeente. Nou, mijn vrouw en Ben en wat vrienden zitten langs de route. En maar het draait vooral om de koning en net om mij. En ik doe dat graag. Want ik doe het voor de meerskip. Dat het er hier van mij vregen. Zet dus op elkaar. Nou, dat doen we machinaal. De eerste streken staan er. Zij is het. Tegen dank een niertje ervan. Dank wel, Bouke. Veel plezier. Goed, bedankt. Burgemeester Johannes Kramer. Hij is bij u. Heel veel succes, veel plezier. Ja, het is de kroon op Dokkum. Zat we het eigenlijk het hele weekend al nemen. En dat gaan we wel heel letterlijk namen. Want als je de woord te brengen de komende dagen binnenrieden. En zelfs het komende jaar binnenrieden. Dan zul je die fantastische kroon op Dokkum. Nou, het was natuurlijk een hele leuke klus om te doen. Vooral omdat het met kennisdagen te maken had. En het is echt iets dat zichtbaar is. Ja, dat maakt het natuurlijk wel een beetje uniek. Hè? En ik kom mezelf ook dagelijks langs de Sukkelmat te stingen. Ja, ik vind hem echt geweldig. Ja, het is zo leuk om te zien hoe het iets wat op papier maken is, nou hier echt achter mij haast klaar is om op een brei gemonteerd te worden. En dan bloot er wel bloot er wel een ier steen. En deze week kunnen we nog even ervan genieten zien alle tarrieringen. Maar dan komende manje, dan zal het echt heven. Hoe zwier is die kroon eens? Nou, hij zit rond de 200 kilo. Hè. Dat is zijn gewicht ongeveer. Hè. We moesten met vrij licht meidje jaarlijks, vanwege het contragewicht van de bregen. En dat is goed slagen. Ja, ik vind het toch echt heel leuk. Dat het heel tastbaar. Ik na de tijd aanstiets haast. Dus dan denk je, oh ja, en net alleen in uw herinnering is het zo. En honderden foto's. Maar waar ga ik nog echt iets hier onder de route. Naast de stien die juist de lijn binnen in de route. Dat we altijd weer waarom denken kunnen aan deze dag. Ja, het is hier en al druk hier. Ik je bij u bouwen. Ja, zeker. Kom en een keer van leuke mensen. Ja, krijgt hier de burgemeester en zo een keer zit hier weer iemand anders. Reinoud Ritsman, hij is wie krijgt op het podium. Kijk op het podium, ja. Ja, dan kunnen die natuurlijk van vangrail, maar nou ik even niet in orenvorm. Ja, een hele hoorde setting. Even met open strijden. Fantastisch. We hadden er een prachtige noemer van kunnen. Dat gaan we ik vertolken voor onze koninklijke hoogheid. Dus dat is natuurlijk fantastisch dat we dat doen, mooi. Maar ja, op zo'n podium, mooi deze mensen, mooi dit publiek, in een stad die er zo uitzocht. Ja, dat is natuurlijk een overtreffende trap, Esther. En wat vond dus van het publiek, de reacties? Dacht dus wel van, ja, dit nummer pakt het wel? Ja, wat voor onszelf? Ja, dat is een goede vraag. Nee, ik vond het heel leuk. Vooral op een gegeven moment kwam echt een beetje de swingen wat in. Ja, dat vond ik dus ik. En daar ben ik heel blij mee. Martijn Ooster die zit er nou en die had de muziek en ik heb de tekst van het versje. En hij heeft nog wat dingen nog een beetje om verhoren. Maar ja, het werkt heel goed. En daar ben ik natuurlijk heel blij mee. Ik ben wel iemand die heel vaak met publiek participeert. Dus publiekparticipatie vind ik heel wichtig. En dat slag je heel goed bij dit noemen. Dus dan ben ik heel blij dat het werkt. En ik wil nog een extra dingetje doen. Maar ja, de floormanager zei van... Nee, jullie extra dingetje? Ja, even nog een keer nog een reprise man. Maar ja, de floormanager zei nee, je bent nu de tijd. Ja, maar straks nog oorloeren. Straks hebben we nog oorloeren, ja. Johan is streng, hè? Johan zei het is kleren is kleren. Ja, als Johan zei het is kleren is kleren, dan is het echt kleren. Ja, de man is wel verantwoordelijk voor de planning, hè? Ja, zeker. Nee, maar dat is, als Johan het zei, dan ben wij alle jaar als muzikant, dan is het duidelijk. Smoor er ook met vangrail de komende dagen. En dan zo'n 20 april voor die kening. Hoe dichtbij bist u al West bij die kening? Wat zei je? Hoe dichtbij bist u al West bij die kening? Nou, we gaan een keer in Dwingeland spelen. Gaan we ook vast spelen. En dat vind ik fantastisch. Maar ja, dit is wel in Friesland. Dit is in uw eigen land eigenlijk. En zo viel er een beetje. Uw eigen thuis. En dat je dan voor de kening en de koningin spelen mooi. En voor de familie van het koninklijk hoes. Ja, dat is natuurlijk prachtig. En Dokkum, Admiraliteitsdagen, wij vieren hier heel erg thuis. En dit is toch een beetje ons publiek. En dit mooi, dat is wel helemaal te gek. Ja, snap ik. Ja. Wat vond je zelf van het noemen? Hast en ik een onderstuk mij die nog even hoe dat kening. Hoe is dat om dan die touch erom te gaan? Nee, dat is als die ruimte mij jong wordt, dat is natuurlijk heel mooi. En ik hier nog nooit dat ik maar teken net echt werken. Ja, en die vond het ik wel spannend, want die cool mij via net echt. En dan dat ze mij toch die vrijheid doen om dat te doen, dat is heel tof. En dat het dan zo uitpakt. En maar in deze ambiance is dat
fantastisch. En dan begint het kraantje te spelen. Dat is helemaal vet. Bijna. Ja. Ik wens jullie heel veel plezier. Samen met al die maten, die muzikale vrienden op het podium. Vanuit Jelve Alphen, vangrail, oorloren lang, hier op de helling in Dokkum. Ik zie er wel wat plak, dus ik denk dat we er nog wat meest bij doen. Ja, het is bloeddroeg. Dus, en kom je gewoon in en zolang het weet zitten dat het vol is, kom je in en ooit is gewoon lekker via te vinden. Hè? Want we gaan er een feestje van mij. Bedankt, Bouke. Volop plezier. Oké. Reinhard Ritsma, Ben van Grill. We zien nog heel even weer terug naar die lintjesregen, want we hebben meer gemeentes. Ja. We gaan naar de gemeente Dantumerdeel. Daar wordt een liedfeestje. Het is gewoon een liedse gemeente, maar dat maakt het denk ik wel extra speciaal. De lintjesregen in Dantumerdeel. Bij de eerlijkse lintjesrein krijgt Carl van de Veen uit Damwart dit hier een koninklijke onderscheiding. Van harte gefeliciteerd. Hij wordt beneemd daar lid in de orde van Oranje Nassau. Ik dacht, je wordt niet bijzonders verder, maar ik ben blijkbaar ridder. Hartstikke mooi, hè? Ja, totaal onverwacht. Ja. Zijn vrouw Nel die hier er ook even lastig mee. Ze kon de trim net binnenhouden. Heel bijzonder, ja. Wat ik eerlijk ben, ik ga het altijd zijn. Hij verdient het, een lintje. Hij is bijna 50 jaar actief hier van het kerken in Damwart. En had van allerlei dingen die in als adeling, kerkredmeester. Ja, en bijna onafgebroken. Nou ja, dat is gewoon zo waardevol dat ze zijn haar. We vregen een lintje aan en dat is stakend. En de echte complotmaker, waar zit hij? Ja, Sjojere. Wij hebben het hier in de kerk hier zitten. 2 jaar geleden ben we samenvoegd, gereformeerd, hervormd. Nou, dat was voor u de tijd om te zeggen, nou neemt de volgende generatie door. Maar dan mag je wel even zwaaien dat dit netjes aansluiten. Nou, volgens mij dit erbij. Burgemeester Anja Haga die riekte de onderscheiding uit in het schoolplak in Damwart. En Cor die wieder mij een smoes naar Tallokken. Dat had de Ben even die had zijn dat we net later ook zo'n even te reden. Dus die kwam in de huis en hij had het gewoon aan en wij zullen even ineens zitten reden. Maar hij had hem. Hij rent meestal lekker in zijn kloffie om, lekker op het tuin. Net al de netjes te klingen aan. Nou ja, we zijn voor deze gelegenheid, maar we natuurlijk wel even netjes in de klingen. Dan kunnen we je net op een slof van hinnen. Nou ja, als je daar voortgaan, dan ga je net in de zuterige klingen voort om samen te zezen. Dus nee, hier nog geen argwaan wekt. En we hoorden net je voordering. Dus we moesten om het gebouw heen. Dus hij kon echt niks zien, had de mensen wien of iets. En hij zocht je boten vlagjes en nou, we moeten binnen ben. Hij kwam je binnen en zei, waarom hingen je slingers? Waarom zitten al die mensen hier? En hij hield nou heel tijd net in de gaten. Dus pas toen ik echt warm stie in de hand joeg, ik denk dat toen pas bij hem een beetje het besef kwam, oh jee, er is meer aan de hand. Hij liet net zo gauw wat merken. Maar ik ga hem nou even vragen en hij roept altijd binnen hele prutte dingen normaal. Want ik vraag je, hoe vies doe dit, hoe vies doe dat? Normaal. En hij zei, nou, dit is net normaal. Dus dat weer wel heel bijzonder. En wat het extra bijzonder maakt, is dat Cor de enige in de gemeente is die dit hier een lintje krijgt. Dat recourt ik mooi op een plek waar hij ook heel actief is. Want ja, als er dan toch maar één is, toen zei ik, nou dan moeten we het net in het gemeentehuis doen. Dat is een beetje kil en afstandelijk. Dan doen we het gewoon mooi op een plek wat van hem belangrijk is en wat voor hem ook goed viel. Dus goed mooi hier. Hartstikke mooi, hè? Ja. Blijft toch bijzonder dat je in één keer dan zo'n lintje oorhanden gekregen van de burgemeester Hielendal had je dan van neer weten. Dus ik tiegel ook eens kon deze levenvrouw die het me absoluut verdienen had. Naast dus Martijn Oostra, de componist van het Koningslied. Dus dit is mijn grote grijs. Ja, zeker. Want we hebben al wel wat stukjes jet. In de weekend nieuwsshow van RTV NOF hebben we wat stukjes jet. En her en der ploppen wel wat dingetjes op. Maar dit weer toch de première? Dit wie de première inderdaad. Het Koningslied in Dokkum weer. Voor het eerst live. Voor dit publiek. Te gek. Echt fantastisch. Hoe is je dan nou? Ja, grutsk. We zijn om maan, nou wat is ik, een ier dwaande met zo'n stik schreeuwen, construeren hoe 6 soks op. En dat het resulteert in zo'n banger van een grote hit, maar ik wil zeggen. Misschien een de top 100 instemmen ergens, ik weet het net. Maar, manifesteren zitten we dan. Zeker. Kijk dus mij niet meer de opbouw, want we hebben verschillende stukken. Hoe moeten wij ernaar luisteren? Ja, want ik snap dat mensen nou denken van hoe werkt het soks? Want we hebben een koningsnoemer, een koningslied. Maar wat we hebben het begon met een lied Wietselied. En op de route krijgt de koninklijke familie eigenlijk te zien hoe Ben in aanraking komen met muziek. Dus de liedse poppen. En daarna Pjutten die wat jongen. Dan leest op squallen versjes jongen. Daarna komen de band op een basisschool instrumentaal. Hebben we samba.
Dus de koning wordt mij naam in een soort reis, hoe sto die als meest ontwikkeld in die muziek. En dat resulteert uiteindelijk in het koningslied. En dat is het laatste nummer wat je mij als een Reinoud om de hoek komt. Nou ja, dat is het echte koningsnummer. En daarvoor zit een hele opbouw, zodat we dat jaren later kennen bij de muziekschool verstiet. Die mooie muzikale ontwikkeling en al die facetten in het leven waar die muziek inkomst. Voor is die breek in de muziek, dus dit is denk ik heel wichtig voor jou. Dat die combinatie in het verhaal zoals je vertelt, van jong naar oud, dat die saplak vindt. Ja, die toekomst is zo belangrijk en het is heel wichtig dat we dat uitstralen. Maar dat we daar een heel prettige energie en aandacht hier in de regio en in Dokkum insteken. Maar je zang geweldig mooie muziekspallen hier. Maar sowieso hier in Friesland, maar we daar heel grutsk op wijzen. En wat ik me nu afvraag, een heel mooi verhaal, maar hoe komt het op zo'n verhaal? Nou, het verhaal, dat hier together met de directrice teken hebben we dat betocht. Wat willen we uitdragen en wat willen we dat de koninklijke familie shut. En vanuit daar hebben we working in mijn soort, ik en net teken hier een playlist met de vibe die we ziekje, wat voor soort nummers ziekje we. Sleep, zeg mijn bandje, dat witseleert, dat hier zijn al betocht. Dat hier vroeger was het voor Hussjong. Dus het is een beetje een rede trie hebben we toen opzet. En vanuit daar hebben we dat invullen geënt. Maar goed, dat is iets unieks. Ik had nog nooit zoiets kruimaks zeggen. Hoe juist dat dan vorm. Al die deeltjes. En dat het weer verweeft tot een geheel. Dus ja, dostzoks. Ja. Maar eerlijk wijze, ik schreeuw prutte muziek. Ik ga nog nooit een popnummer schreeuwen. Maar nou, dat is wel. Ja, nou wel. Dus ik ken het van de bucketlist, ken het al. En ik wil zeggen, ik vind het wel slagen. Ik ben er wel wie is mij. En we gaan nou, krijg je het, Manje mijn koning zijn natuurlijk. Ja. En dan, wat gebeurt er dan met zo'n lied? Ja, dan moet het gewoon prettig draaid worden, denk ik. Elke keer met Koningsdag sowieso. Ja. En de muziekschool hier Open Strijd had natuurlijk een eigen Koningslied wat ze dan een prutte spelen kunnen. Maar ik weet het net, we smieten het er in en dan zien wat er mij gebeurt. Ja, misschien dat Reinoud het nog meenemen wel op tour ergens. Dan, maar het is wel Spotify en zo. Ja, precies. Ja, het is wel een vrij specifieke doelgroep nou met Koningsdag natuurlijk. Dus, maar goed. Nee, daar komen we wel op. Eerst Koningsdag. Dat is maar. Ja, we hadden een heel soort zin hoor. Dat wordt echt machtig mooi. Weet je zenuwachtig ik wel? Ik was sliepen. Ja, sleep, zeg mijn bandje. Ja. Ja, ik ga hartstikke goed sliepen. Het wordt hartstikke mooi. We gaan heel prettig oefenen. De mensen hadden een heel soort willen aan. Dat zie je op het podium. Mensen willen graag mooi muziekmeisje, willen graag spelen. En dat is gewoon het allerbelangrijkste. Het speelplezier. Dat de koning dat shut, dat wij dat zeggen. En dat ik door de noten, wat ik schreeuw had, door de muziek, dat mensen zeggen van wow, wat een lekker nummer. We gaan echt zin om dit te spelen. Nou, dat is voor mij als componist het grootste compliment eigenlijk wel. Mij wil je bedanken voor dit prachtige cadeau. Dat mij. En wanneer komt de volgende? Op onvraag. Als we admiraliteitslied nodig hebben, zei het hier in Dokkum. Ik wel leuk, dat hebben we nog net. Nou, die maar aan. Ik kom uit Balzen, dan hebben we de Hemio hebben we daar. Dus er is oerl in Friesland hebben we wel een groot feest waar een lied van Skreunwerk misschien. Dus we zullen zien. Ja. Dankjewel en geniet je ervan, manje. Komt helemaal goed. Je merk. Dankjewel. Martijn Oostra, de componist van het Koningslied. Hoe ben je hinnenkaam trouwens, de Dokkum? Met de auto. Hoe auto spritsen bouwen, hoe best je kan? Ik ben bracht met de auto. Oh, bracht met de auto, dat ken ik, ja. Ja, het lijkt dus dat er hele bijzondere auto's rijden in de regio en vlakbij Dokkum. Onze verslagjouwer, eigenlijk Max, onze verslagjouwer van Omroep Friesland, de kroon op Dokkum hebben we heel tijd uitgestuurd op RTV NOF. En Jantine Weidenaar, die stapte al rond de week in een hele bijzondere auto. Koninklijke familie komt mandieven zelfs in een bus naar Dokkum toe. Maar koning Willem-Alexander riet zelfs eens altijd in een mooie luxe Audi. En ik wou je het in een kopie daarvan rijden. Ja, zei je het, hè? Doorriepen. Dank u wel. Deze auto, dit is een van de eerste Audi A8 die verlengd is. Toen deze auto zo'n beetje kleer wie, daar is een jonge man om werken. Het had een hele soort werkwest. En je moet je voorstellen, ja, die auto is toen uitvoerig pensioen. Ik denk, onze koning had erin zitten. Die had even op die achterbank zitten, stel ik me zo voor. En die had uiteindelijk zijn, deze auto die is me sabot naar het zin, door me maar exact dezelfde auto. Vloeiend, hè, vlekkeloos. Soepel is wat. Maar ze veel hoe vermogen dat erin zit. Dit moest natuurlijk echt snel kennen, hè? Bij een noodgeval, dan moest je natuurlijk echt snel weer maar de koning zich snel uit de voeten kennen. En ja, al die eigenschappen, het is zijn auto.
Ja, eigenlijk vanuit de boetenkant kun je voort en dadelijk zien, het is wat oorzaak. Klopt. Ja. En dat is benamelijk het middenstuk, begreep ik? Ja, het is het middenstuk. Je kunt heel duidelijk zien hoe ze de auto verlengd hebben. Dus juist hier eigenlijk het deel wat er tussenin maken is. En dat is eigenlijk het stuk eigenlijk wat de auto extra verlengd is. Ja, nou, die extra romte die schuiven. Ik ken makkelijk de voeten nodig dan. Ja, is heel belangrijk. Romte heeft nodig. Ook voor het bureautje, was het uitklappenkist. Oh. Dus als je denkt, ik wil onderwijzen, wil ik nog wat werkzaamheden verrichten, dan kan dat met het bureau. Die kist verlengen, daar kist de laptop op zetten, kist die pen er mooi onder. Hè. Ja, er even met die in vogelvlucht wat snel doorheen. Als je zegt van, goh, ik wil even helemaal privé zitten, dan kist je de wand omheen zetten, dat is juist dit gebeuren. En dan heeft een wand die helemaal dicht is, geluidsdicht. Zijst ik wil toch nog contact hebben met mijn chauffeur, ik wil vooruit zien kennen. Dan kun je op dit knopje drukken en dan just ik heel mooi het glas open gaan. Dus het is open en ik doe hem nog een keer dicht. En dan blendeert het raam. Wel een jaren wil ik net, maar ik kan wel gewoon lekker vooruit zien. Exact. Goed, maar dan ben je dan net uit, jongen. Als zij van, goh, ik zit privé, ik heb even een rustig moment. Ik wil even een tafeltje hebben. Dan hebben we dat hier, kunnen we uitklappen. We hebben hier een koelkast, die kunnen we hier op de waan. De champagne. Oh, de die champagne. leidt erin. Ja, de champagne leidt erin. Die kunnen we koud zetten op de tafel. En er komt wat glasjes bij. Dat doen we nou natuurlijk net. Nee, Daar gaat iets van helaas. Dus die smieten we weer in de koelbox. En wat is nou je favoriete onderdeel? Oh, dat weet ik eigenlijk net. Ik moet hem nog verkennen. Dan zien wat ik het allerfijnste vind. Ja. Ik moet zeggen, de massage-instelling, ik vind hem heel fijn. Nou, dan ga ik dat eens even een bezoekje. Ja, maar ik zit voorlopig nog steeds achter het stuur, hè? Ik zit daar net achterin. Klopt, dus, maar we moeten nog wel weer om de dakken. Dus ik denk dat ik even de eigen tegen toch en even lekker mezelf prinses waren. Ja, zijn auto was toch echt wel half net bouwen. Ja, maar het is net een battalion, denk ik, zijn auto. Nee, denk ik net. Nee. En we schakelen weer even door. Ja, we gaan van de auto weer naar je live hier op de helling. En we krijgt al je één gast. En nu eens hebben we twee mensen naar je thuis. Marije Kinderman en Anke Wielsma. Sorry, ik ben al die namen. Safvolle meesken. Ja, safvolle meesken. Jim ha echt meitacht on het programma van Onkomende Mandje op Koningsdag zelf. Vertel eens, wanneer ben je begonnen om dat programma op te zetten? Ja, daar kan Anke denk ik het beste over vertellen. Want het gaat een heel set waarom. Ja, ik ben programmaleider voor Koningsdag en ik mocht een team geërstallen. En nou, Marije is altijd mijn rechterhand en steun en toeverlaat. Dus Marije is programmaproducent. En ik denk dat ik vlieg hier in juli het jaar, vlak voordat elke jaar het jaar. En ik ben in augustus begonnen met het ontwerpen van het programma. En nou, in september de route erbij. Toen de inhoud van de route. En toen kwamen teamers er stadig gewoon bij. Dus ja, eigenlijk al vanaf vliegen hier. Hele fabriekstier dus. Hoeveel hast u slept daar aan het tier? Nou, best. Ja, als je ook een beetje... Nee, beslist net, Anke, beslist net. Maar er zit zoveel werk in, met zoveel partijen te doen, dat met alle together komen, dat is toch een heidens karwei. Ja, maar dat is natuurlijk, als je een goed team om je heen hebt, dan kan dat. En je moet wat stressbestendig wezen. En ja, dat geluk dat ben ik. Ja, nou dat scheelt inderdaad, dat maakt je wel aan. Marije, ja, ik zou zeggen, ja, een daarvan is dus Marije en die zit je naast mij. Als we even vooruitblikken, Manje, Koningsdag, de koninklijke familie. Jim had dwanenwest met het programma. Waar is nou het meest grutskop? Ja, dat is toch wel eigenlijk de gearwerkingen die we al hier opzet hebben. Tussen ondernemers, tussen squam. Eigenlijk mensen hier uit de regio die het alle keer de schouders eronder zetten. Het is ongelooflijk. Ja, dus daar heb ik vooral heel erg grutskop. Ja. En Anke? Ja, ik denk dat ik gewoon heel gruts ben op dat je met zoveel mensen en zoveel verschillende belangen. Hè. Dus ja, de televisie, ja, dus de mensen thuis. Ja, bedrijven die zich het beste zien laten willen. Ja, verenigingen die zich het beste zien laten willen. Een oerheden die zich het beste zien laten willen. En dat we er aan mij elkaar op deze manier uitkomen binnen. Ja, ik denk die hele tarriering en wat mensen dan ook zeggen als ze nou door de stad rennen, van het is al zo dynamisch en het is zo gezellig, ja, dan is al een hele grote slag. En dan hebben we nog net iets officieel begonnen bij Koningsdag zelf. Nee.
koppend. Het wordt nog even. Ja. Is er dan al een lijst voor? Dat denkt van, oh, we zijn los. Kist het al los litten? Ja, het is toch altijd wel een beetje spannend tot op het moment dat zij de bus uitstappen en natuurlijk weer de bus instappen. Dus, maar we gaan een goed draaiboek opzetten, we gaan goede eigenlijk gearworking met elkaar, we zetten de schouders eronder en we broezen je terug op binnen. Wat is die ultieme dienst? Die wil ik net missen. Elke minuut daarvan mat in mijn lier zitten. Maar je krijgt een hele mooie muzikale invulling, Sjoen. En er komt er nog een. Van Jonne? Net van de jongens. Manje. Het is een goed programma hoe Manje, hè? Dus ik tik Cliffhanger. Ik hoor er zo van. Vooral die tierentank. En genietje, hè? Vind je dat net? Ging zeker doen. Dankjewel en ontgauw, succes. Domme. Nou ja, dit zijn dus de 2 vrouwen die het mij onsturen. Wij gaan gauw nog even terug, want zo dadelijk om Jochen horen Kraantje Papi. Ben we Craney fans? Nou, net speciaal fans, maar wel fans van feestvieren. Ja, ik vind dat dit wel heel gezellig. Dus we kunnen er een mooi feestje van maken, denk ik. Nou, helemaal goed. We staan hier op een prachtig mooi plekje. De Helling, een nijplak in plak van op de ziel. We sjuggen naar de molen Zeldenrust. En die molen die had toch wel echt heel speciaal onzicht gekregen. Want wat gebeurt er als je zo'n moenen in Dokkum combineren met het logo van Koningsdij en een heel volle tulpen? Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Je bent hier druk dwaande met tulpen. Ja, zeker. Ja, we zetten een bloemenkunstwerk weer op het plaatsen op het taluut van de balwerk. Ja. In het logo van Koningsdij, om het samen te zeggen. En op dat bloemenkunstwerk, daar moeten nog aardig wat tulpen zet worden. Dus je kind wel wat hel broeken. Ja, zeker. Ik zou zeggen, we gaan een hesje van die kleersten. Ja, dus, ik ben er net heel dal op kwijt inderdaad. Dus ik denk dat dat wel handig is. Precies. Sure. Dat kunnen we echt beginnen, hè? We kunnen echt beginnen. We in de bus. Het is echt best stijl nog. Nou ja, dat is echt een hele uitdaging. Van, hoe ga je ooit zo'n farm op het taluut? En dan gaan wij best onze kop aardig goed krabben van hoe gaan we dit nou doen? Klopt, want hoe is dit hele initiatief ontstaan? Nou, we hebben er is een stichting in de stad, dat heet Stichting Dokkum Tulpenstad. En die zet elk jaar op een ziel zetten die blombakken daar met tulpen. Als een soort onkleiding van de stad. Maar ja, maar Koningsdij koert het net. Dus ik ga zijn, we moeten er wat oors van bedenken. Nou, en zo in overleg weer we komt of nou, zou het net mooi was dat we een soort bloemenkunstwerk op het taluut van de balwerk zetten. Je hebt er ondertussen al een beetje handigheid in krijgen? Ja, zeker. De jongens van Dogwork die zetten ze erin. Ja. Die hebben vregen, want die kennen dat gewoon goed. En juster hebben het rooster of het framework hebben plaatst. Dan gaan we de plintenfabriek doen laten, de spantenfabriek. Ja. En dus het is eigenlijk nog een kwestie van de gatjes vullen maar de tulpen. Dat is heel fijn. Goed. Ja. Ik doe dit natuurlijk echt net als erbij. Even. Nou, zal ik daar wat tulpen, wat is handig? Dan moeten we inderdaad even... Nou, ik zit. We kunnen het in het los, hè? Ja, zeker. Mooi. We kunnen los. Gewoon. Het is binnen 2 uur. Nou, in de laatste is er Rigo, hè? Zo. Die zitten erin. Prachtig gezicht, 4 van de tulpen bij de molen Zeldenrust. Het is echt nog 4 minuten te beginnen. En dan begint Kraantje Papi hier met zijn optreden. Voor het geval als is de zin denkt van ja, dat zullen we echt via RTV. Dan mag ik die alvast teleurstellen, want we gaan net de taststemming krijgen om het uit te sturen. Dat betekent dat we zo dadelijk om 9 uur helaas stopje. Televisie kist dan terug zien naar al je orenreportages van de Arende Wieken. En om 10 uur, 4 voor 10 ben we bij die weer om. Want dan gaan we zeker het bij de oren optredens vol weer oppakken. En dan gaan we naar de orenlintjes regen. Ja, we blikken nog wel even weer om naar de lintjesregen. Want ja, ek in Noord-Friesland wie is de lintjesregen west. En er wie maar liefst 4 mensen die een lintje kregen ha. Zeer onverwacht, want
Ik zeg altijd, ik doe het niet voor mezelf, ik doe het voor een ander. Ja, het is een mooie dag. Net alleen dat we tawerkje nog een fantastische Koningsdag, maar een Koningsweekend. Maar ja, Joert, hebben ik de lintjesregen. Het zoenje van Tinken herkennen, dat doen we even tussen terug. Maar dat ken eigenlijk net, want het is een mensen van natuurlijk rom omtinken. En ja, het is ook nog wat protocolair, dus je moet wel even de goede dingen doen. In de trouwzeel van het stadhuis in Dokkum waren op de speciale Lintjedij 5 inwoners van de gemeente Noord-Friesland lid van de orde van Oranje-Nassau benoemd. Ik wist dat ik hier naar de wethouder moest. Ze zei, wij komen dan straks bij het gemeentehuis. Dan gaan we even een wandeling doen door Dokkum. Hoe het er allemaal uitziet. Nou, maar dacht ze, dan gaan wij weer terug naar Den Haag. Die woont in Monster, vlak bij Den Haag. Nu snap ik het allemaal, waarom iedereen ineens in Dokkum wou zijn. Maar ik had echt niets in de gaten, dus dit is een shock voor mij. Je wordt overvallen en ze zetten jou helemaal in de belangstelling. En dat met een heleboel vrienden, kennissen en ja, fantastisch. U had het niet verwacht toen u vanmorgen hier in het gemeentehuis kwam? Nee, dat had ik zeker niet verwacht. Ze wilden een interview voor RTV NOF over mijn activiteiten ooit voor stadsfeesten en voor dit weekend en ja, enzovoort. Als je sjuggen goed ze hier naar binnen stappen, ze verheert dat ze binnen als ze al hun bekende familie sjuggen. Ja, en dat ik dan, hoe ze vertellen maar wat ze al net uit de voice zet, hè. Ja, dat beroert mij. Dat ontroert me zeker, ja. Waarom ontroert het u zo? Ja, omdat je wordt overvallen. De emoties, de trendjes die wipinkt worden. Ja, dat is geweldig om mooi te maken en dat je daar een rol in speelt mooi. Als burgemeester is voor mij een eer. Ja, dat wie de lintjesregen in Noord-Friesland. En ze zien, je krijgt echt nog even op het podium extra in het zin te zetten. Want ja, we weer natuurlijk in Dokkum. Mooi om die persoonlijke verhaal dan nog even met te jaren natuurlijk. Ons vier het stuk, want we hier een no live brengen vanuit de helling. Dus net op de ziel, de helling, als je hem erbij wijzen willen. Zo dadelijk het optreden van Kraantje Papi. We maaien dus net dat uitsturen, dus daarom sluiten wij het nou even voor een oerongenvrouw. Blijf vooral bij ons, want de kist van alles hier nog hoe de aan de dagen. Wat wij al makken hebben met RTV samen met Omroep Friesland. En dankzij Kabel Noord en Albert Heijn Dokkum dan wordt weer we om 4 voor 10 hier live bij de weer om. Mij, vangrail. Nee, eerst hebben we nog een DJ. En DJ Gina. DJ Gina en dan komt vangrail. Ja, en we kennen haar net zo goed, maar we denken dat het echt een super act wordt. Het drinkje heel vol, zeggen we nou. Kom je vooral in, want er is nog genoeg ruimte. En dan tot 4 voor 10, denk ik ongeveer. Heel graag. Ondadelijk. Rollen op Dokkum bij RTV NOF wordt mij mogelijk maken door Kabel Noord en Albert Heijn Dokkum en dan wat. Het Koningsweekend zit op het punt van begin. Van de jong gaat het los met het Koningslied. En intussen wordt er hut terugwerken onder de rijdings van Mandy. Ek het maritieme decor krijgt stadig vorm. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Je bent hier druk dwaande met tulpen. Ja, zeker. Ja, we zetten bloemenkunstwerken weer op plaatsen op het taluut van de balwerken. Ja. In het logo van Koningsdag, om het samen te zeggen. En op dat bloemenkunstwerk, daar moeten nog aardig wat tulpen zet worden. Dus je kunt hier wel wat helbroeken. Ja, zeker. Ik zou zeggen, we gaan een hesje van die kleersten. Ja, dus, ik ben er net heel dol op kwijt, inderdaad. Dus ik denk dat dat wel handig is. Precies. Tje. Dan kunnen we echt beginnen, hè? We kunnen echt beginnen. Het is echt best stijl nog. Nou ja, dat is echt een hele uitdaging. Hoe krijg je ooit zo'n vorm op het taluut? Klopt, want hoe is dit hele initiatief ontstaan? Nou, er is een stichting in de ster, dat heet Stichting Dokkum Tulpenstad. En die zet elk jaar op een ziel, zetten die
blombakkendel met tulpen. Als een soort onkleiding van de stad. Maar ja, maar Koningsdag koe het net. Dus ik ga zijn, we moeten er wat oors van bedenken. Nou, en zo in overleg weer we komen tot, nou, zou het net mooi wezen dat we een soort blommenkunstwerk op het taluut van de bolwerken zetten. Je mag er ondertussen al een beetje handigheid in krijgen? Ja, zeker. De jongens van Dogwork, die zetten ze erin. Ja. Die hebben vregen, want die kennen dat gewoon goed. En in Juster hebben we het rooster of het framework hebben we plaatst. Dat hebben we door de plintenfabriek dwaalhitten, door de spantenfabriek. Ja. En zo dus. Het is eigenlijk nog een kwestie van de gatjes vullen met de tulpen. Nou, ik zit. We kunnen het in los, hè? Ja, zeker. Mooi. We kunnen los. Nou, in de laatste zien deze Rigo, hè? Zo, die zitten erin. Mooi. Ja, de skippen die in Dokkum liggen, man die er met oeral bij komen. We zijn nu in Bedaat en wij mogen jou het mooi varen op de Vita. Wesley. Ja, welkom. Dankjewel. Aan boord. Ben je er klaar voor? Oh, helemaal. We gaan naar Dokkum. Mooi. Schip ahoy. Leuk. Ja. Oké. Hij moet mooi nemen gewoon, hè? Maar net achterblijven. Neem maar mij. Mooi nemen. Ja. Doe het joden met de roos. Hartstikke mooi. Ja, we zijn onderwijs naar Dokkum vanuit Bedaat. Dat is van de organisatie van de skipscommissie. Dit is in je skip. Maar er wordt volgens mij een hele puzzel dadelijk in Dokkum. Ja, dat klopt. Nou hebben we gelukkig de puzzel alleen natuurlijk. We hebben dikke 64 boten niet komen. De slepers waar wij op zitten, die lezen straks apart bij de helling. Die lezen 18 ijsmerken. We hebben alles helemaal intekend tot op de meter. En we zijn eigenlijk de hele week al aan om te zorgen dat ze alle hier precies op dat stukje komen te lezen. En dat lijkt tot nu wel aardig te lukken. Dus we hebben het volste vertrouwen in dat alles mooi te plek komt zo meteen. Dat de puzzel lijn wordt. De skippen bin decor. Hoe groot is de kans dat de koning echt nog even aan boord gaat bij je van de skippen? Nou, sowieso komt hij op de tromp. Want daar is dan de quiz weer ter home. Dus dat is sowieso het skip wat erop komt. En ik verwacht je dat er op de Ebenhaezer, want die leidt zijn ponton om, waar ze aankomen op de Zuidergreft, dat hij daar ook even aan boord gaat. Tenminste, dat is de hoop van de skipper. En dat ben het wel kansen eigenlijk. Ik wil er wel een beetje bij. Hartstikke mooi. Want hoe mooi is het? Hoe mooi is het? Oh, hij gaat inderdaad wel vrij... Ja, nou gaat er bij verrekte hut ik aan doen, hè. Ja. Hoe mooi is het dat je dit weekend in Dokkum leest, maar alle oren slepen hoor? Oh, toch geweldig. Ja? Ja, dit is grandioos. Wij ben je weer op uitnodiging van Dokkum. En we zijn maar stikkers 18 jongetje sleepboten. Heb je zelfs iets met het Koningshuis? Nee, dat net zozeer, maar ach, dit is zo leuk om een keer mee te maken. En dit is natuurlijk voor Dokkum en voor Friesland een enorme opsteker. Volgens mij hebben we wat draaien. Ja, dit is iets dat krijgen we voor het net weg. Nee. We weer net mensen bij de sleepbootclub en die zeiden Jimmy van ja, we weten eigenlijk nog net over de wol heen gaan, over de net heen gaan. Ik zeg, maar Jerry, dit is een kans die je nooit wegkrijgt. Dit gebeurt maar 1 keer. En dan moet je erbij wezen. Nou, dat vind ik wel. Ja. Ja. Net alleen nog de hotels binnen smoordrok. Ek op de campings rint het je vol en die ben je ek goed in oranje sferen. Ja, volgens je mij. Zo, we zijn wel leuk versierd natuurlijk. Jo bent goed tarret, jo hang je de vlaggetjes al op. In oranje te zweren, hè, vanzelf. Ja, want ben je hier echt speciaal voor het Koningsweekend? Ja, toen wij jaars op Omroep Friesland hadden dat de koning in Dokkum kwam, toen had ik meteen deze stadscamping al bellen. En zo wie er dus meer, want hij wie in Oreldij weer bezet. En reed het blauw natuurlijk, hè. Zie je dat er direct bij. Oranje kerstje. Wij zouden eind december sluiten. Maar door de grote ongeloop van Koningsdag natuurlijk, hebben we samen met de gemeente besloten om een maand hier te blijven.
Ja, want dat Koningsweekend, dat zie je het goed snel vol volgens mij. Oreldij. Ik zie het me helemaal uitboekt. Mij de oranje sinaasappel. Nou. Hier ieder. Ja, in Does is in de bosjes, hè. Oh. Nou, ik vind het saai bekomen. En toen je hem jedden dat de koning naar Dokkum kwam, wat wie toen jouw eerste reactie? Oh, ik denk je wel verhinnen. Die ook de eerste die het me opjoen hadden hier bij de receptie. Nou, dit is al aardig koninklijk, hè? Ja, de persens erin. Zo. En manje, hoe zit manje er van je uit? Dan pakken we weer in en dan gaan we in huis wasken. En de Koningsdag natuurlijk eerst. Ik wou zeggen, je gaat net naar huis voordat je hem in de stad was binnen, denk ik. Op Jonne gaan we weer in huis. En wils de Tarinix van Mandy gewoon teruggaan, wordt hier van Joen het feest uitrapen. Onder andere Vangrail zal op dit podium optreden en dat is live te volgen bij RTV NOF. Dit weer kroon op Dokkum. Morgen dan ben we er weer. En we eindigen als altijd met onze eigen koning, Bouke Koning. Het lijkt nog niet, maar straks het Grutte Skip werd de Grutte Quiz wat een taal op presenteren wordt. Even een oefenvraagje. Waar presenteert die quiz? Is dat A, Bouke Koning? Is dat B, Bouke Koning? Of is dat C, Bouke Koning? Wat nee? Waar dan? Wel moet waar? Ben ik wel net bellen. Maar echt een serieuze vraag natuurlijk. Wanneer wie Bonifacie zeg of even morgen? Wie dat 6,74, 7,50 of 8,93? Dit zijn misschien nog wel volle lastigere vragen. In de Wat een taalquiz, hier op het wetter. Wij gaan terug, ik ga wel zinnen wat. We gaan zijn bij die 52 Dwarpendel. Ja, dit is iets dat krijgen we voor het net weg. Nee. We weer net mensen bij de sleepbootclub en die zeiden Jimmy van ja, we weten eigenlijk nog net of het de wol heen gaan, of het er net heen gaan. Ik zeg, maar Jerry, dit is een kans die je hem nooit wegkrijgt. Dit gebeurt maar één keer. En dan moet je erbij wezen. Nou, dat vind ik wel. Ja. Ja.